Maneira você não a compreender e nós também a compreender. Nós temos um mandato de BCI para nos papel com o VWS, ainda, então para nos papel over de laboratório zorg. Esse é o agenda ponto que nós temos ainda e nós lo papel com o VWS para Kiko também sale for, porque nós como OLB nós está para parte de cuido de laboratório na Bonaire, então esse aí nós vai fazer papel de conversação de ainda junto com o VWS. Nós compreender que lo vai entregar carta, então agora aí nós lezen a carta e papel over de carta ainda também. Dus ik heb gezegd dat we begrepen hebben dat wij het mandaat als OLB hebben vanuit het bestuurscollege om over laboratoriumzorg te praten en dan terug te koppelen met het BC. En dan kijken we wat er verder uitkomt, zodat we verder kunnen gaan. Ik denk dat jij ook iets wil zeggen. Bon dia, goedemorgen. Ik ben heel blij dat wij in gesprek gaan met Samenleving en Zorg over de toekomst van laboratoriumzorg op Bonaire. Ik begrijp heel goed dat hier onrust over is. Daarom denk ik ook heel goed dat we met elkaar in het gesprek gaan. Dus daar gaan we dadelijk mee beginnen. En ik heb begrepen dat ook nog een brief wordt aangeboden. Kijk, waar het ons om gaat is goede laboratoriumzorg op Bonaire. Ja, dat de Bonlab niet goed is? Waar het ons om gaat, goede laboratoriumzorg op Bonaire. En het gaat ons om dit met elkaar op zo goed mogelijke wijze te organiseren. En dat betekent dat we met Bonlab, met FM, met huisarts, andere betrokkenpartijen en met het openbaar lichaam in overleg gaan om hier met elkaar verstandige keuzes over te maken. Oké, agora nós trabalhamos esse traspasso. Ainda meneer Barnard também haya e carta do sindicato traz na nome de todo trado para a carta que pode chegar a ser secretário van Ooyen. Ok? Trado que tem anos de situação aqui também a entrega de carta. Goedemorgen. Goedemorgen. Namens de werknemers van Bonlab, dit is onze brief met al onze vragen en ook onze een mogelijke oplossing ook voor Bonlab. Ik ga het lezen en we nemen het mee ook in het overleg wat we gaan voeren. Dank u wel. Dank je. Agora nós trabalhamos outro empregado entregar a carta na senhora Silvana para essa que pode chegar na BC. Ja, senhora Silvana. A mim também de parte de minha colega na Tradona, AFBW, met de entrega Silvana e carta knana. E com ele chega na boa hora na PC secanina também. Sim, lo me hace entrega de carta na BC. Dank je.